Has je een skee maar een heon? Sgèith a buchan in is char son a gowri. Crachtal love and Sgèith Marian. Has je een skee goedjes? Krachtel love en een skee met Ian. Has je een skee gan chase? Crachtal love and Sgèith Marian. Has je een skee goedjes? Krachtel love en een skee met Ian. Has je een skee gan chase? Crachtal love and Sgèith Marian. Has je een skee gan chase? Krachtel love en een skee met Ian. Has je een skee gan chase? Hun en tufli. Has je een skee kun strie. Kunen tevies. Ga voorlig essing aan zijn chase. Crachtal love and Sgèith Marian. Has je een skee goedjes? Krachtel love en een skee met Ian. Has je een skee gan chase? Sjalder niet joon, je hebt geen gelion. Had er heen voor vegentul. Ze juldre aha show. Binnen julderen show e verder aan in Canada, eigens aan in Amerika. Ze piach a show. Ze piach na brein. Ze told you voor aan in Australia. Ze Ian pink aha show, wel flamenco. Bi flamencoen is ze zo weer in een gos. Eigens is 4 hallo en chase aan in Amerika en chase. Nische, ze struu a show. Ze wie struu in skee. A had gemaal loe naar we te ruimen koers aan in Afrika. Maar jedig, ze vuurlijke aha show. Ha visak in ule, gewel tor ulaken aan in Alappe. Ze had de guts tor bier woon. Ha vuurlijke mi vogel. Bi kutje joon, je skee a gugen in de spleed, nu de gas is een kietje in de zuurde show. Wie de fakal juchen en voeren, maar Alpe, eigens is keken uitjigen de splaien, maar Afrika, niet Spaan. Had de Janusha er dan immer gever. Gus een feit bier gebarach. Ja, kus een doringijf niet in de schare hokal. Noorschen, na de wissen chietje vast de splaien, zo bier te chillig. Gaartige ruimte is in Janu kutjak. Gaat hem vorige jauri. Ze gier geha zo. Pikja je verder aan den duigen en voeren. Maar kreuwen, eigens, de duigen en lachen nog. Is nu de gas is kuchen ro uitgeef, bier te skeke gaatjigen de splaien. Maar een nieuw kenichtje. Nu de wisse te skee kala, bet de Janu kummig beddag zijn haar. Maar zo. Ga voor nog hele kalach riet kliënten. Bet de brien die hele kutjak aan een dag de man ja nog. Bet de gra honk. Honk honk. Aper voor hem even. Eigens, aper ja een dag. Ze stjarn alle Hansen eentje. Ze een pikkenhonte. Hij had du, gjal, eigens glas. De kassen is kopen jerk. Die het de viddag huis en Arctic trontoudig. Eigens se joudig bij de skee rasjes gaan Antarctic. Wauw. Aper aster vatte. Heisem had de toshig ik moedig een deel, hoe ze show, als de Noorschen. Een skee rasjes gebouwen een deel. Eigens is stuurschen bij de skee rash. Oh, graag. Femike wel het gemafattes valling. Heisem, aper aster vatten. Hoe is je een kolige eeuwen? En tasjach, Femike in je skiën op lachig. Sinische mijn gorst. Oh, hij is een te willen. Zo is het schies. Oh. Gleva. Kunnen te glie. Sinish en te vjerst. Hij is weerig. Skee! Cheery!